De KRO presenteert... Toen was geluk heel gewoon. Met Gerard Cox... en Joke Bruis. Sjoerd Plezier... en Moena Goeman-Borgesius. Zij nemen u mee naar de jaren 50. Toen geluk heel gewoon was. Ja, wat maak jij me nou? Gebakken voor die nieuwe buurman. Moet je nou kijken. Ah, wat die weet wat die deert. Hé? Zo geen gezicht. Nieuwe buren, is dat huis van Taan is nou alweer verhuurd? Ja. Wanneer zijn ze erin getrokken? Vanmiddag. En trouwens, het is geen zeur. Het is een man alleen. Wat voor man? Gewoon een man. Hm. Ga na het eten even kennis met hem maken. Ga even de was van zolder halen en deed jij op de soep? Ja. Hi, hey, Nel, hallo. Jappioe. Hé, hey Simon. Zeg, ik ga even langs bij de nieuwe buurman. Ga je mee? Nee, wij gaan zo aan tafel. Ja, kijk van Jan. Gehaktballetje van zus. Moet ik naar hem toe gaan brengen. Mm. Eigen gemaakt. Hé, hey, en Nel heeft net die taart voor hem gebakken. Joe, die vrouw van ons is net een soort van ontvangstcomité. Ja, ze hebben natuurlijk medelijden met die oude stakker. Oh, is die Anton? Dat weet ik niet. Ik heb hem nog niet gezien, maar... het is een man alleen. Vermoedelijk een weduwnaar. En dan vinden die meiden natuurlijk zielig. En Simon, nou eerlijk wezen, het valt ook niet mee, hè. Verhuizen op je oude dag. Alleen wonen. Nooit iemand thuis als je van je werk komt. Ja, net als bij die oom van mij. Hm. Zijn leven lang vrijgezel. Hm. Als hij van zijn werk kwam, was er niemand. Hm. Maar bij hem was het nog erger, want hij was nachtwaker. Dus als hij naar zijn werk ging, was er ook niemand. Ja, wij zijn toch spekkopers, Siem, hè? Als wij thuiskomen, dan zit er altijd iemand op ons te wachten. Houd erover op. Soms zijn ze zelf met z'n tweeën. Zit mijn schoonmoeder er ook nog bij. Ja, hoe dan ook, Simon. Jij zou toch niet willen ruilen, hè, met die oude knaap? Denk maar niet dat hij gelukkig is, hè? Altijd maar alleen. Nou, dat heb ik heel goed nieuws voor hem. Want als hij die gehakt op heeft van zus, heeft hij een verpleegster nodig. Ja, ja. Maak jij maar weer grappen, hè? Maar ik vind het geweldig van onze vrouwen dat ze die oude zo opvangen. Daar kan de rest van de buurt nog een voorbeeld aan nemen. Hé, hey, mevrouw de Geef. Hallo. Ik wou vragen of Nel misschien nog een beschuitje voor me had. Ik wou een beetje gehakt braaien. Lekker balletje voor de nieuwe buurman. Te laat. Heb ze zo gedaan. Jammer nou. Nou, dan maak ik een pannetje kippensoep voor hem, hè? Oh nee, dat heeft mevrouw Schuurman geloof ik al gedaan. Ik weet het. Ik maak een lekkere pudding en ik ken die rozenbotteljam van mevrouw Tuinman. Die kan er dan mooi overheen. Nou, tot ziens, mannen. Het is niet te geloven. Joe. De hele straat is bezig voor die oude knaart. Nou, kunnen wij niet achterblijven, Simon? Nee, nee. Weet je wat wij gaan doen? Nou. Na het eten gaan we even bij een blank spotje dammen. Ja. Vinden ze leuk, die ouwetjes. Dammen. Neem me niet kwalijk. Kunt u mij misschien een gloeilamp lenen? De mijnen zijn allemaal kapot gegaan bij de verhuizing. Tuurlijk, kom verder. Zo, verhuizing? Ben u de tweede vandaag? Hiernaast is ook al iemand komen wonen. Hiernaast? Nee, dat ben ik. Mag ik me even voorstellen? Rafael Martinez is mijn naam. Dus u bent hiernaast komen wonen? Ja. Nou ja, je weet niks van mij, maar voor een oude dammer ziet hij er nog goed uit. Mijn naam is Kooijman en dat is meneer Stokvis, die woont hierboven. Oh, maar dan bent u de man van zus. Zus? En dan bent u de man van Nel. Nel? Ja, die heb ik vanmiddag ontmoet. Ontzettend leuke vrouwen. U hebt al aardig wat aflopen ontmoet, hè? Ach, ik wil graag mijn buren leren kennen. Nou, dan zou ik bij ons weer opschieten, want wij gaan morgen verhuizen. Oh ja? Maar daar is zus niks van gezegd. Nee, zus weet het ook nog niet. Meneer Martinez, weet u wel zeker dat u hier wil komen wonen? Het is hier heel rorig, hoor. En s'nachts door geen oog dicht. Ach, dat maakt me niks uit. Ik ben er s'nachts toch nooit. Dan werk ik. Oh,
Zit u in de nachtploeg? Nee, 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 in een nachtclub. De Cascade. Ik ben danser. Oh. Danser? Ja, ik heb een Zuid-Amerikaans nummer. Jammer, ik zal u wel niet veel zien, want 's nachts werk ik en overdag ben ik hier. Bedoelt u dat als wij werken, u hier rondhangt? Inderdaad, ja. Hemeltje, wat is dat nog zwaar, zeg? Ja, het ziet er zwaar uit. Laat mij je toch helpen, Nel. Dankjewel. Je moet niet van die zware dingen sjouwen, hoor. Denk toch om je rug. Erg aardig. Was iedereen hier in huis maar zo aardig? Nel Kooijman, ik heb jou al 1000 keer gezegd dat je geen zware dingen moet sjouwen. Dus als je dan nog eens een volle wasmand hebt, loop dan 2 keer. Ik zal eraan denken. Ga toch zitten. Je zal wel moe zijn. Oh, bedankt, meneer Martinez. Ach, schei toch uit met dat gemeneer. Zeg maar Rafael. Goed. Rafael, eet je vanavond met ons mee? Dat ken ik. Die man zit zonder licht. Hier is uw lamp. Auf Wiedersehen maar weer. Ja. Bedankt voor de lamp, Nel. Die heb je anders voor mij gekregen, hoor. Ach, natuurlijk. Meneer Kooijman, bedankt. Meneer Stokvis, groetjes aan zus. Arrivederci. Wat ben jij toch een botterik, hè? Die Rafael, dat is tenminste een heer. Ik ben 2 keer zoveel heer als hij. Ja, op de weegschaal. Je vraagt erom, Nel, je solliciteert! Nou, heer Kooijman, deze wasmand moet naar de slaapkamer, dus... Oh. Ga je gang. Het is toch niet te geloven? Zeg maar Rafael. Nou, oh, vergeet ik nog die bal mee te geven. Wat gaan we doen? Wat ga je doen? He? Je gaat toch iemand die achter je rug om het met je vrouw aanlegt niet een bal gehakt achter zijn kont aanbrengen? Natuurlijk wel, man. Die gehakt van zus doet de verschrikkelijkste dingen met je. He? Toen mijn moeder nog voor me kookte, had ik zo'n bos krullen. 1, 2, 3, 4, 5 en 6, 7 en opzij. 1 en 2, 3 en goed vanuit de heupen werken, ja. 7 en 8, ga maar door. 1 en 2, 3 en 4, 5. Ik heb een mambo-plaat meegenomen. Kunnen we daar eens op doen zo meteen? Ik doe het straks even voor met Nel. Kunnen jullie zien hoe dat met een partner moet? Dat gaat goed, dames. En vanavond, wanneer de mannen thuiskomen, kunnen jullie het op hun uitproberen, hè? Rafa, doe ik het zo goed? Ja, dat gaat uitstekend, Ans. Jij hebt echt een mambo-heupen, jij. Nou, dan gaan we, dames. Ja. 5, 6, 7, 8 en 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. Opzij 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. Ja, 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6, 7 en 8. Wat krijgen we nou? Hallo, Jaap. Hallo, Jaap. 1, 2, 3 en 4. Zou je mij misschien even willen vertellen wat er aan de hand is? Niks. Rafael leert ons de mambo. Ja, Jaap. Rafael leert ons de mambo. Oh, Rafael leert ons de mambo. Nee, dan is het goed. Ik denk, ik kom binnen, wat is er aan de hand? Maar nou weet ik het. Rafael leert ons de mambo. Nee, dat verandert de zaak. Eruit! Ja, we zijn net zo lekker bezig. Schaamt u zich niet? Ik dacht dat u protestant was. Nou, dames, laten we er maar mee stoppen voor vandaag. Ja, we stoppen ermee voor vandaag, voor morgen en voor altijd. Eruit! En jij ook, Max Wojski. Wat mankeert jou? Wat mij mankeert? Wat mij mankeert? Ik kom thuis, ik heb een hele dag het schompers gewerkt. Jij staat zo in de kamer. En je vraagt me wat mij mankeert? Maar Jaap... Niks te maar, Jaap. Hoe lang is dat al bezig, die flauwekul? Een paar dagen was het idee van mevrouw De Greef dat Rafael ons mambo-les zou geven. Wat een geluksvogel ben ik toch, hè? Mijn buurman is mambo-danser. Had beter een chef-kok kunnen zijn, had je kunnen leren koken. Het is toch hartstikke leuk, de mambo. Dat doet toch iedereen? Iedereen, Mel? Iedereen? Nou ja, niet iedereen. Je zei iedereen. Nou, ik ken er wel een paar die doen hem niet, hoor. Ik doe hem niet, hoor. En Simon boven, die doet hem ook niet, hoor.
En Marga Klompeen, die doet hem ook niet, hoor. Goed, Jaap, laten we er maar over ophouden. Ja, we houden ermee op, ja. Helemaal. Je bent uitgemomboot. In plaats van met je heupen te slingeren, zou ik me naar de keuken gaan en mijn handjes laten wapperen. Ik haal zo wel patat. De les is uitgelopen. Ik heb geen boodschappen kunnen doen. Dat is helemaal een toppunt. Omdat jij zo nodig moet manbouwen, word ik afgeschreven in een zak patat. Die Rafael is een ramp voor de buurt. Dat vind jij, ja. Maar laat ik jou vertellen dat jullie nog heel wat van die Rafael kunnen leren. Dat is een echte heer. Die laat ons tenminste voelen dat we vrouw zijn. Ik niet dan. Ik laat je toch koken en wassen en schrijven en vragen. Precies, dat is voor jou een vrouw. Een soort handige huishoudrobot. Werk en sloven, dat kunnen we. Maar nooit eens iets aardigs terug doen. Nooit eens een beetje hoffelijk zijn, zoals bijvoorbeeld een deur open houden. Een dubbele portie met pikkelilly, twee frikadellen en een zaterdagbal. Jebbe, kijk het maar, ben bij zus. Ja, kan ik even bij jou onderduiken? Ik word gek van die zus. Dan? Ik loop de hele dag op mijn fiets, man. Ik doe niks goed. Ja. Dat ik mijn voeten moet vegen, dat ik mijn hoed af moet nemen. Ik moet voor het eten zelfs mijn handen wassen. Word je toch gek van? Nel is ook zo bezig, je houdt erover op. En weet je wie zijn schuld het allemaal is? Van die Rafael. 15 jaar is ze tevreden met me en nou moet ik in ene veranderen. Ja, onbegrijpelijk. Jij en veranderen. Ja. Trouwens, ja. Toen ze met je trouwde, wist ze toch dat ze nou niet bepaald een lotje uit de loterij had? Nee. Hey, de Reef. Neem me niet kwalijk, Kooijman. Is mijn vrouw bij jullie? Nee, die is al even weg. Ze had een briefje voor me neergelegd. Dat ze hierheen was voor de mambo-les. Ik word gek van dat mens. Ze heeft de hele dag alleen maar over de mambo. Vertel ons wat. Ze is echt niet goed bij de hoofd, hoor. Ze loopt de hele dag met haar kont te draaien. Er is geen bloemenvaas, maar heel. Joe. Wat is dit? Ik ben een grammofoon vergeten. Hé, hey, om de hoek staat hij. En nou jij hier toch bent, moet ik eens jou eens even wat zeggen. Jij veroorzaakt hier een hele hoop last. Jij bent een lastige gozer. Een hele lastige gozer. Een hele, hele lastige gozer. Sinds jij hier bent komen wonen, moeten wij ons als heren gedragen. Deuren openhouden, hoed afnemen, voeten vegen. Met als gevolg dat ze 's avonds niet hebben gekookt. Zo. Jij kan niet makkelijk de mooie jongen uithangen, hè? Wat doe jij voor werk? Dansen. Maar als wij werken, dan werken we ook. Wij krijgen vuile handen. Hè? Vergelijk jouw handen maar eens met de mijne of met die van Simon. Nou, mij moet je niet rekenen natuurlijk, want ik zit in het riool natuurlijk de hele dag met mijn handen in het water. Ja. Hè? Jij zet ons voor gek bij onze eigen vrouwen. Die krijgen rare ideeën van jou. Houd daarmee op. Goed. Als jullie er zo over denken? Ja, zo denken wij er zeker over, ja. Maar mag ik eventjes wat vragen? Als jullie vrouwen al die dingen nou zo op prijs stellen, waarom doen jullie ze dan niet voor ze? Zo ingewikkeld is het toch niet? Ik zal jou vertellen waarom wij dat niet doen. Wij doen dat niet omdat... omdat... als wij 's avonds thuiskomen, dan... het is een hoop gedoe, daarom. Een hele hoop gedoe. Een hele, hele hoop gedoe. Ja, ik wil me er niet mee bemoeien, hoor. Maar zijn jullie vrouwen dat gedoe dan niet waard? Ze doen tenslotte ook een heleboel voor jullie. Hoe dat zo? Ze koken voor jullie, ze wassen, ze strijken, ze doen de vaat. Is het dan zo onredelijk om een beetje aardig tegen ze te zijn? Ja, ik weet het. Ik hoef jullie over het huwelijk niks te vertellen. Ik zou er alles voor doen om ze gelukkig te maken. Maar ja, ik ben nou eenmaal vrijgezel. Zou ik maar blijven ook? Nee, nee, ho, wacht even, Simon. Een beetje gelijk hebt u natuurlijk wel, hè? Misschien behandelen wij ze wel te veel als een handige huishoudrobot. Kijk, wij zijn getrouwd. Maar het kan helemaal geen kwaad om eens te luisteren naar een knaap als Rafael... die altijd maar alleen is en niet zo gelukkig als wij. Lang niet zo gelukkig. Maar lange na niet zo gelukkig. Rafael. Zou jij iets voor ons willen doen? Zeg het maar. Zou jij ons de mambo willen leren? Met alle soorten van genoegen. Help, help. Ja. Ah, de mambo. Hey. Nou, doe mij maar na. Ja, dat gaat. Ja. Nou, dan gaan we.
En opzij natuurlijk, hè? Opzij? Ja. Nee, nee, nou, komt niks van hier. Jij blijft in bed. Het is zondagochtend. En voortaan krijg jij elke zondagochtend van mij ontbijt op bed. Hoeft niet, Jaap. Tut, tut, schatje. Blijven liggen. Rusten. Ik zorg voor het ontbijt. Ta, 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 ta. Was dat de melk ook, hè, Nel? Ta, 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 ta. Tiri, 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 tiri. Tiri, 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 tiri. Tiri, tiri, tiri. Laat mij het maar doen. Nee, jij doet helemaal niks. Jij moet rusten. Bedje toe. Waar staat de melk? Ja, laat mij het nou doen. Ik word hier zo moe van. Daarom moet jij juist in bed blijven. Hup. Waar staat de havermout? Ik blijf hier wel aan tafel zitten. Is een stuk gemakkelijker. Nee, dan aan tafel. In de kamer. Ik zorg voor het ontbijt. Nee, wacht even. Nee, nee, nee. Zo gaat het natuurlijk. Die klok. Nee. Simon. Naar buiten, naar buiten. Zo. Tegen binnen, madame. Zo, en neemt u plaats. Zo, juist. Ah, goedemorgen, mevrouw Kooijman. Is uw echtgenoot in Pandig? Staat in de keuken. Ach, is dat niet de aangewezen plaats voor een voorbeeldig heer? Als de dames mij willen verontschuldigen, ik trek me even terug. Nou, we wilden heren. We hebben heren. Maar hoe krijgen we onze mannen terug? Gek word ik van Jaap de laatste dagen. Ik kan geen stap zetten of hij doet de deur voor me open. Hij staat nou een soort ontbijt klaar te maken. Oh, maar bij mij is het veel erger, hoor. Vannacht om 2 uur, toen Simon het bed uit moest, maakt hij mij wakker om zijn hoed af te nemen. Ah, mevrouw Stokvis, wat prettig dat u langs kon komen. Blijft u mee ontbijten? Zo. Alsjeblieft. Zo. Dames, tas toe. Simon, wil jij niet eerst? Nee. Dames, ga voor. Ik wacht wel. Ik wacht de hele week wel. Iets niet in orde, Nel? Nee, ja. Heel lekker. Nou, eet lekker door dan, hè. Er is genoeg. Jaap, ga zitten. Simon, ga jij ook even zitten. Dames! Zitten! Jaap, hou in hemelsnaam op met die onzin. Wat nou onzin? Dan ben ik een keertje heer, is weer niet goed. Ik wil jou niet als heer. Ik wil jou als jezelf. Als mezelf? Ik geef toe, je bent vaak een ongelikte beer, maar dat is veel beter dan een nagemaakte heer. Ja, ja, zit wel wat in, hoor. Kijk, je doet je best wel, maar je hebt het niet. Maar jij ook niet, Simon Stokvis. Zit hem niet in de deur open houden. Manieren, je hebt ze of je hebt ze niet. En jij hebt ze niet. Maar ja, hou nou eenmaal van je. Kijk, ik dacht dat ik je wilde veranderen, maar nee. Ik ben 15 jaar gelukkig geweest met jou zoals je was. Dus alsjeblieft, Jaapie, wil je zo weer worden? Heb je het in de gaten, zie? Wij zijn zo slecht nog niet. Zeker weten. Maar ja, één ding houden wij erin. Rafael! Hey, Rafael! Ja, wat is er? Zet eens een plaatje op! Oké! Okay.